De Prinsentuin gaan we in. De Oldenhovenkerk zien we zijn er bijna! Die dacht ook, ze rijden door. Hij visualiseert mentaal constant hoe dat als zwemmend gaat zijn. Maar ja, al fietsend en wandelend moeten we nog eventjes gaan ontdekken. Alles gaat dan hoe je het wilt, of hoe je het had gedacht. Ja, 1, 2. Hij staat erop. High five. Yes, dankjewel. Is niet wat jij verwachtte. Ik heb best wel afgelopen jaar heel veel mensen verloren aan kanker. Het is natuurlijk ook een vreselijke ziekte waar eigenlijk gewoon veel meer onderzoek naar moet worden gedaan. Hou vol, hou vast. Er is altijd nog een arm die om je heen past. En altijd nog een schouder die je recht houdt. Al is het maar voor even. Alexa staat aan het begin van haar leven en wordt nu behandeld. En nou ja, het zien van zo'n gezin dat getroffen wordt door zoveel leed. Wetende dat je ook zelf kleine meisjes hebt. En nee, ik moest daar net even alles eruit gooien. Het is ja, heel heftig. Rijboek best dat natuurlijk lijkt als jij nu maar weet dat je veel meer kunt bereiken. Dus adem in en tel tot. Ja, ik geef alles. Dus een hele dag doorslapen, dat zou niet passen. Hou vol, hou vast. Er is altijd nog een arm die om je heen past. En altijd nog een schouder die je recht houdt. Al is het maar voor even. Hou vol, hou vast. Er is altijd nog een hand die houdt. Maarten, hoe gaat het? Ja, het gaat goed. Ik ben best wel moe. Maar we lopen nog, dus het gaat oké. Oh, wat een prestatie, joh. Ja, dat dan. Wat lief dat u hier staat. Ik zie vrouwenkamer bij, hij joeg een kus en ik dacht, ja, dit is het. Maarten van der Weijden hoort er mij op. Maar op een gevenstuit stapt erop en hij gaat voort terug op Wijnai Dokkum. Geweldig, ja. Ja? Ja, ben ik ook echt even emotioneel van. Want mijn man is verleden jaar plotseling stomme echo-kanker. Dus vandaar dat ik het echt heel mooi vind. Maar ja, maar terug. Hoe gaat u, Maarten? Och, ik voelde me eerder vandaag zo slecht. En nu zijn we wat liever. Ja, het is, zit in de laatste 1,5 uur zo'n beetje. En dan zijn we er voor de 3e keer terug in Leeuwarden straks. Heel veel zin in.